Jo, vrij fietsers links. Brutsen skonken, schouderblessures, skaafplakken en verwoening zonder hollen. Fietsen is net zonder gevaar, zo blijkt. Rekken in 2010 nog 2000 fietsers naar een ziekenhuis. In 2012 waren dat er al 4200. Onachtzaamheid en inschattingsflaters binnen nevens het nijste onderzoek de oorzaak van het toenemend tal ongemakken. Zelfde keer in Nelstedentocht ben ik aan de kant van de dik ben ik er al jaren door een groep onervaren fietsers voor mij. Dat ik hier de kling kapot, ik hier het slag in het wiel lekker baan en de knibbels en de handen niepen. Dat hoeft van mij net weg. Maar ik hier wel een helm op. Ja, de obstakels, dat is tegenwoordig in die groepen, dat moet je vrij goed opletten. En goed opletten meestal ik van die handgebaren meisjes. Swat is actief bij Tourfietsclub Frisia uit Ljouwert. Met tal van maatregels bezieken de club valpartijen en botsingen zonder haar meer dan 200 leden voor te wijzen. Wij jouwen als toerfietsclubs in heel Nederland bij de toertocht en dat doen wij bij de Prinsenhoftocht van aankomende Sneunek. Jouwen wij gedragscodificaties. Het zijn hele simpele dingen, houd je aan de verkeersregels. Vriendelijk wezen tegen andere weggebruikers, net roppen en razen. Maar ja, uitzien dat is het belangrijkste. Het Fietsersbond zei in een reactie dat het hegetal ongemakken leidt onder de conditie van de fietspaden. Net breed genoeg of min onderhouden. De onderzoekers vinden dat het vooral een gedragsprobleem onder fietsers is. Ja, vrij. Als ik dat soms zo, ik zit regelmatig eens even op een rustige dieken. Die zie ik sowieso wel op, maar dan zie ik eens om me heen en denk van, oh, het hoeft net zo. Je kan het even rustig, hoor even in en jou hoor ik de ruimte en de tijd om wat dat ding te doen. En je mag ook een bel op een fiets hebben. De meeste racefietsers willen dat ik vind het echt leuk, maar ik ga er wel in op. Dus ik kan altijd even zeggen, ik kom er aan. Of let op, meestal met een elektrische fiets of oudere mensen die de dik wat breder hebben, die net verwacht zien aankomen, de schrik, even van tevoren bellen en dat is klaar. Ja.